In today's lesson, we're going to have a look at sentences in the past simple negative. How do we form a negative sentence in the past simple? So last lesson, we've had a look at the past simple positive and the irregular verbs. Today will be about negative sentences. Dus vorige les heb je al gezien wat is de past simple in positieve zinnen, de irregular verbs, de onregelmatige werkwoorden. En vandaag doen we de negatieve zinnen. As you can see, I'm on page 212, 213. You don't need those pages, right, in the learning path. You had to get rid of them, dus je moest die pagina's schrappen. But we will first have a look at these sentences. Because, as you can see, certain parts of these sentences are highlighted. Bepaalde stukken uit deze zinnen zijn gemarkeerd. Let's have a look. Bob didn't have a great idea. Bob didn't know how to let his idea escape. Norbert couldn't find happiness. Norbert didn't find happiness. And so on. As you already noticed, certain items are similar in the different sentences. Dus bepaalde zaken zijn gelijk in de verschillende zinnen. If you have a look here, you can see didn't have. In the second sentence, didn't know. So you can see didn't in each sentence. In 4, didn't find. Here you can see didn't again. In 3, 5, and 6, there is another verb. Couldn't find, wasn't, and weren't. Okay, so these 6 sentences are all examples of the past simple negative. Dus dit zijn allemaal voorbeelden van de past simple negatieve zinnen. Let's have a look at the general rule. How do we form a negative sentence? What do we need to form a negative sentence? We will go to the next page to do that. So you can do that in your book as well. So if you have your book with you, you can go to page 214. And the first thing that we will do is have a look at this green grid. Let's first complete it, because that will be easier to have a look at it. As you can see, we have made a couple of sentences with the verb to know. Dus die zinnen zijn allemaal gemaakt met het werkwoord to know. As you can see, in each sentence, you can see didn't and you can see know. So what do we need to form a negative sentence in the past simple? We always use didn't and then we use our infinitive. Dus we hebben altijd didn't nodig en daarna onze infinitief. Didn't, for the people that have no idea where that comes from, is actually the short form of did not. Ik deed niet, ik heb dat niet gedaan, bijvoorbeeld. Did not is hetzelfde als didn't. So if you want to make I did not know, you did not know, that's okay as well. Dus als je nu didn't gebruikt of did not gebruikt, dat maakt niet uit, dat is hetzelfde. So if you have a look at these sentences. I didn't know. You didn't know. He didn't know. She didn't know. And so on. You can see that every sentence is the same. Every sentence is the same. So it doesn't matter which person you are talking about. You always need to use the same way of the verb. Dus je gebruikt altijd dezelfde manier van het werkwoord vormen. Maakt niet uit welke persoon je over aan het spreken bent. Je gebruikt altijd didn't of did not en je infinitief. Dit kan dus veranderen. Nee? Dit is het werkwoord waarmee je werkt. Het zou bijvoorbeeld kunnen worden I didn't sleep. I didn't eat. I didn't drink. I didn't swim. Enzovoort. So if you want to write down the general rule, you can write that down here. So in the dark green grid, this is the general rule. Dat is de regel voor bijna alle werkwoorden. Want hierboven staan een paar uitzonderingen. Maar dit is eigenlijk de regel
je altijd moet volgen. We gebruiken didn't en het infinitief. Let wel goed op, dit werkwoord moet in het infinitief staan. Want wat zie ik veel? Ik zal het hier even in de notities zetten. Stel bijvoorbeeld, je moet werken met het werkwoord to work of to cook. Je wil zeggen, ik werkte niet. Dan zie ik vaak, I didn't worked. Dit is fout. Ja, dus zo mag het niet. Want dit hier staat al in de verleden tijd. Dus je moet gewoon jouw infinitief erachter plaatsen. In positieve zinnen is het I worked. In negatieve zinnen I didn't work. Hetzelfde met to cook. I didn't cooked. Dat bestaat niet. Dat is niet juist. In positieve zinnen zeg je wel, ik kookte, I cooked. In negatieve zinnen, I didn't, dat is al de verleden tijd. En dan je infinitief erna. Dus goed onthouden. Dit, na jouw didn't, komt je infinitief. Dus het werkwoord waarmee je de zin moet maken. Niet nog eens verleden tijd van maken. Gewoon je infinitief. Ook voor de onregelmatige werkwoorden geldt dat. Soms zouden leerlingen dit opschrijven, I didn't knew, want de verleden tijd van to know is knew, maar dat klopt niet. Dus I knew in positieve zinnen en I didn't know in negatieve zinnen. Dus didn't plus je infinitief, dat moet je goed onthouden. Alright? So this is the general rule. When you want to make a negative sentence in the past simple, we always use didn't or did not plus your infinitive. There are some exceptions though. Er zijn een paar uitzonderingen. And those exceptions are with the verb to be and can. Als je met to be werkt of met can een zin moet maken, dan gaan we didn't niet gebruiken. De verb form didn't is not used. Dus we gebruiken didn't niet in onze zinnen. Wat moeten we dan wel doen? When you need to make a sentence with to be, you use wasn't or weren't, depending on the person you're referring to. Hangt af van welke persoon je over spreekt. I wasn't, you weren't, he wasn't, she wasn't, it wasn't, we weren't, you weren't and they weren't. Dus bij I, he, she of it gebruik je wasn't. Bij you in het enkelvoud en alle meervoudsvormen gebruik je weren't. Let goed op de schrijfwijze hier. Wasn't, weren't. This is the short form. If you want to use the long form, you can do that as well. Als je de lange vorm wil gebruiken, kan dat ook. Wasn't, dat betekent hetzelfde als was not. So if you want to use this form, that's okay as well. Weren't, look at the writing, is the same as were not. So if you want to use this form, that is okay as well. Dus je mag de korte of de lange vorm gebruiken. So remember, when you use to be, we never use didn't, we just say wasn't, weren't. If you have a look at these sentences, you can already see that. He wasn't good at French, his parents weren't happy, want his parents is hier meervoud. If you use can, we don't use didn't either. We gebruiken ook niet didn't als je met can moet werken. Can in de verleden tijd wordt could. So in a negative form, it becomes couldn't. The same if you want to make a long form, you can say could not. That's similar, that's the same. Dus dat mag je ook gebruiken in plaats van couldn't. Couldn't stays the same for every person. Dus gelijk welk onderwerp, gelijk welke persoon je over spreekt, je gebruikt altijd couldn't. If you have a look at the sentence here, you can see when Jay was younger, he couldn't drive a car.
Dus we gebruiken ook niet didn't in deze zin, maar gewoon couldn't. So, 3 rules. If you use to be, you use wasn't or weren't. If you have to use can, you make couldn't. If you have to use any other verb, als je gelijk welk ander werkwoord moet gebruiken, we always use didn't or did not and the infinitive. So this is how we make negative sentences. Now, you have to do some exercises on this part. The first exercise that you need to do is in the book widgets, is exercise 30. As you can see 10 sentences, positive sentences. Cinderella lost, Hansel and Gretel were, Little Red Riding Hood visited. Dit zijn allemaal positieve zinnen. Jullie moeten deze negatief maken. So in the book widgets, you will find these sentences. I have underlined the verb. Ik heb daar het werkwoord onderlijnd. Dat werkwoord maak je negatief. Dus niet de volledige zin herschrijven, gewoon het werkwoord negatief maken. Remember, when you see to be, als je to be ziet, dan moet je het anders negatief maken. Bijvoorbeeld bij 2 is dat zo, bij 7 is dat zo. Also think about irregular verbs. Bijvoorbeeld lost, dat komt van het werkwoord to lose. Got, dat komt van het werkwoord to get. Dus je moet goed weten van welk werkwoord het komt, kijken in je lijst om dan de infinitief te gebruiken. Alright? After that, you will watch the clip about the story of the 3 little pigs. It's important because you need this clip to do the next exercise. Dus je moet dit echt bekijken, want je hebt het nodig voor de volgende oefening. In the next exercise, you will find the story of that clip. Daar kan je het verhaal vinden van die video. As you can see, you need to complete the story with the verbs between brackets. Dus je moet het verhaal aanvullen met de werkwoorden die je tussen haakjes ziet staan. You need to use both positive and negative sentences. Dus je moet zowel positieve als negatieve zinnen vormen. Je ziet dat er hier geen not tussen de haakjes zit. Dat wil zeggen dat jij zal moeten afleiden uit de betekenis van de zin of het positief of negatief moet zijn. Let's have a look at the first 3 to explain a bit. We gaan eens de eerste 3 samen bekijken, zodat het duidelijk wordt. The wolf met to want to make a birthday cake for his granny. De wolf wilde een taart maken. Dus dit zal positief moeten worden. He had to have a sneezing cold. Hij moest heel veel niezen, hij had een verkoudheid. Dus dat moet ook positief worden. In het verhaal zal je ook horen dat hij een taart wil maken, maar geen suiker heeft. So, he had to have any more sugar to bake his cake. Hij heeft geen suiker meer. Dus dit zal je dan negatief moeten maken. Okay, so do exercise 30. Watch the clip and then do exercise 32. Good luck, everyone.